thank you. There are so many places I would like to visit. Er zijn zoveel plekken die ik straks wil bezoeken. Speaking to a group from Focus. Ja, ik ga met Focus. This one here, Unique. En deze uniek. The thing with values is that we have to remind ourselves of our values constantly, right? Het punt met waarden is dat je jezelf dus moet herinneren wat je waarden ook alweer waren. Because we get into trouble if we forget them. Want je kan heel makkelijk ze vergeten. It's one of the issues, especially with church planting, is that we have folk, I call them hijackers. Want met gemeentestichting zie je heel vaak dat er gijzelnemers zijn. Who kind of come and maybe don't share the values that we have. Die dan bij de groep komen, maar niet dezelfde waarden koesteren. And then there's an immediate kind of conflict. En dan ontstaan er conflicten. So it's always important to, I had a policy in one of my church plants, when somebody's come to us 3 times, Mijn gewoonte is, iedere keer als iemand alweer 3 keer is geweest bij ons, I'm going to run a kind of a welcome to our church. dan ga ik naar ze toe om ze als het ware welkom te heten in onze kerk. And I'm going to share with them why we started, why we do what we do, our values, and I'm going to really be open about what it is that we do. En daar ben ik heel open over waarom deze gemeente gestart is, wat onze waarden zijn. En daar ben ik heel erg sterk in. And to make sure that they understand those values and are willing to be a part of those values. En dat ze dan ook die waarden zullen onderschrijven en eraan deel zullen nemen. Because if they're not, Want als ze dat niet doen, I'm sure that there are churches around that have the values that maybe they want. dan zijn er altijd wel adventgemeenten in de buurt die wel die waarden hebben die zij zouden wensen. Sometimes we have to be a little courageous. Soms moeten we een beetje moedig zijn. Because the mission is so important. Want de missie is zo belangrijk. That sometimes we have to protect what we have. Soms moeten we beschermen wat we hebben. I've noticed that there's a principle in the scriptures. Er is een principe in de Bijbel. I call it the kill the baby principle. Dat heet het principe van maak de baby dood. Now let me explain. Ik ga het uitleggen. Just a allegory. Het is een allegorie. Have you noticed whenever God does, or whenever something new, God does something new, or God's people does something new, Telkens als God iets nieuws doet met zijn volk, somebody always tries to kill it. probeert iemand altijd weer dat kapot te maken. So Jesus comes into the world and Herod's trying to kill the baby. Dus Jezus komt dan naar aarde en Herodes probeert de baby te doden. Alright, you got Adam and Eve, something new starts. Adam en Eva begint And snaky en turns up. gelijk komt de slang er langs. Alright, and then the flood comes. En dan komt de zondvloed. And God's trying to do something new with Noah. En probeert God iets nieuws te doen met But Noach. it isn't long before something happens to poor old Noah. En dan gebeurt er iets met Noach. Want Whenever something new is starting, someone is trying to destroy. altijd als er iets nieuws begint, is er altijd iemand die het kapot wil maken. And so we fall back on our values. Dus we moeten altijd terugvallen op onze waarden. Remembering why we do what we do. We moeten onthouden waarom we doen wat we You know, doen. Nehemiah had to remind the people regularly why they were building that wall. Nehemia moest zijn volk regelmatig eraan herinneren waarom ze die muur aan het bouwen waren. Because, you know, they got halfway up and then they got a little bit discouraged. En ze kwamen tot de helft, toen werden ze ontmoedigd. And Nehemiah came and said, let me remind you why we're doing this. En dan komt Nehemia weer en die zegt, ja weet eventjes, dit is waarom we het doen. Some people, I was talking to this group here, sometimes you have to give some people the gift of distance. Soms moet je mensen de gave van afstand schenken. Don't let them take all of your time. Laat ze niet al je tijd inpikken. Make sure your core teams aren't people that require a lot of your time. En wees er zeker van, zeker je kernteam, niet uit mensen bestaat die heel veel tijd vergen. Because you're not going to get very far. Want dan kom je niet verder. And be careful of the people that want to be a part of what you're doing. Dus wees voorzichtig met mensen die deel willen nemen aan wat je aan het doen Make bent. sure they understand your values. Ze moeten je waarden begrijpen. You know, you might get somebody come to you and say, I'd like to join your group. Als iemand naar je toe komt en zegt, ik wil graag deelnemen aan jullie groep, Anything I can do. kan ik iets doen? And by the way, I'm an elder from. Tussen haakjes, ik ben een ouderling. Okay, you're an elder. That's nice. Oh, ben je een ouderling? Good. Goed. You know, our media guys always need a bit of extra help. Onze mensen van de microfoons hebben wel wat meer hulp nodig. There's some cables that need laying. Er moeten wat kabels gelegd worden. Kun je helpen? Go and speak to George afterwards.
Sorry? Go and speak to George afterwards. Je moet met John praten. Yeah, but I'm an elder. Maar ik ben ouderling. Yeah, that's nice. Dat is heel fijn, ja. I'm really happy for you. Heel fijn voor je. Thanks for coming. Dank u wel. Je Don't komt. forget to come to the induction course. That we have. En vergeet niet dat je naar de introductiecursus But komt. that's George. George is at the back. En daar zit George. Just go and speak to George. Met hem moet je praten over die kabels. Yeah, but Pastor Simon, I'm a master. Ik ben ouderling. That's good. Ja, heel fijn. You see what? Does this person have a servant's heart? Heeft deze man een dienend hart? No. Nee. One of our values is we want people to serve, and the best way to serve is actually to do some things like laying cables, Wij willen dat mensen een dienend hart hebben. working in the kitchen, and Die putting soms out in the de keuken moet chairs, helpen, de stoel moet sjouwen, tables, because tafels schuiven. some people just want to stand up front. En andere mensen willen alleen maar vooraan staan. It's what goes on in the back that really counts. Maar wat er op de achtergrond gebeurt, dat telt echt. So, protect. Dus bescherm. You can't distance. En als je dat niet kunt, geef ze afstand. Here's another value. Die is nog een waarde. I'll keep it real. Keep it real. Be authentic. Met andere woorden, wees authentiek. We're a nice lot, aren't we? We zijn een leuk stel. There's the brochure. Hier is de brochure. Your friends, Je vrienden, the Seventh Avenue Church. de zevendagsadventisten. We're a bunch of happy people, aren't we? We zijn mensen, hele aardige, blije mensen. Any of you heard Ty Gibson speaking? Heeft iemand van jullie ooit naar Ty Gibson geluisterd? There's somebody to invite sometime. Ja. If you got time. Yeah, I heard him recently. You know, he coined a phrase, and I love this. He says, you know, the Seventh Adventist Church was birthed for beauty. Hij zegt, de Adventgemeente is geboren voor schoonheid. That sounds beautiful, doesn't it? That sounds good. Dat klinkt heel goed. We're beautiful. We zijn schoon, mooie mensen. If you look at when Adventism actually comes into the world, Als je kijkt naar het moment waarop dat Adventisme ontstond, you know, as a result, really, remember the French Revolution and all that kind of stuff. als een gevolg van, weet je wel, die Franse revolutie. You know, Zo. the French Revolution, part of why the French Revolution starts is because the church, the established church back then was looking rather ugly. Ja, want Right? de kerk van die tijd, waar de Franse revolutie uit voortkwam, was een hele slecht uitziende kerk. There's some terrible things that the church was asking people to do, and to, Want you know de the kerk liet story. mensen dingen doen die helemaal niet fijn waren. And so, kind of the Enlightenment is a reaction to the corruptions within the church. Dus de verlichting was een soort reactie op de corruptie in de kerk van die tijd. And so, into the world is birthed a En dan movement. wordt er een beweging geboren It's got to be beautiful. die mooi moet zijn. It's really got to be beautiful, Heel mooi. authentic, Authentiek and real. en echt. And tackling some of the issues around us, some of the injustices and the En social die issues. in zou gaan op die sociale misstanden die er bestonden. We need to be real and authentic. We moeten echt en authentiek zijn. Birth for beauty. We zijn geboren voor schoonheid. That's why I get so concerned when some of our churches aren't very beautiful. En daarom word ik zo ontrust als ik zie dat sommige gemeenten helemaal niet mooi zijn. Sometimes somebody from the community comes in, we don't have a welcoming strategy. En als iemand van buitenaf binnenkomt, hebben we geen strategie om mensen welkom te You heten. know, if somebody comes to my church plant first time, I want them back a second time. What do? Als ik iemand voor de eerste keer zie, dan wil ik graag de volgende keer terugkomen. Dus wat doe je? They come back the third time. What do? Als The ze 3 third keer time zeggen, is- wat doe je dan? And after 3 times, they're regular. What do we do for Na 3 regulars? keer vind ik het dat ze regelmatige bezoekers zijn. Wat doe ik dan? Beautiful people Mooie mensen. living in the world with intentionality. Die in de wereld leven met een doel. That's why I love. And Sunday's coming. Sunday is coming. Het wordt zondag. Well, we'll talk more about food. En dan gaan we over eten praten. I have to just put it in this one as well. Maar hier ook weer. Because I think doing normal things Want gewone dingen doen. during normal days Tijdens gewone with dagen. everyday kinds of people Met allerlei gewone is mensen. where we can be really authentic Dat is waar we echt authentiek kunnen zijn. and real. En echt. And something special happens when you eat a meal with somebody. Have you noticed? Er gebeurt iets bijzonders als je met iemand samen eet. And the kind of conversations one can have. Het soort gesprek wat je dan kan You voeren. know, places of hope, eat. Plaatsen met hoop. Eten. Really, can I say, is food a value? No. Well, actually. Please let it be a value. Laat eten alsjeblieft een waarde zijn. Let's say creating a space where we can relate to people normally. Het gaat om dat je een plaats creëert waar je normaal met mensen kunt omgaan.
Jesus got in trouble because he ate frequently. En Jezus heeft veel problemen gekregen omdat hij heel vaak met mensen zat te eten. He even got so good at it, he started inviting himself out, En op een gegeven moment ging hij zelfs zichzelf uitnodigen. which is an even better idea. Dat is nog steeds wel veel beter trouwens. Because you don't have to prepare the food, you just get yourself Want dan hoef je niet zelf eten klaar te maken. Je gaat gewoon het eten van die anderen eten. which is the real reason I'm here. Dat is echt de reden waarom ik hier ben. My wife is away. Mijn vrouw is weg. I heard there was some good food here. Ik heb hier lekker eten. As long as I speak a little bit, Ik praat een beetje. something unique happens. Maar dit moet je onthouden. If you're a church plant, make sure you're eating regularly. Als je gemeente sticht, ben je altijd aan het eten. As a church plant, also open up your homes. Maar je opent ook je huizen. Something special happens. En er gebeurt iets. That's why we do something called Heart Cafe, Wij doen Hartcafé. which was based on food, Dat is gebaseerd op eten. trying to be real and authentic with people, Om eerlijk te zijn en authentiek met mensen. inviting some of our contacts, the mayor, Mensen uitnodigen, zoals de burgemeester. some of the people in our local authority. Mensen uit de gemeenteraad. We wanted to get to know in real ways, We willen ze leren kennen op echte manieren. because we have a heart for our community. We just wanted to invite people. We hebben een hart voor de gemeenschap. Wij willen mensen kunnen uitnodigen. We would intentionally invite people We nodigen dus mensen echt doelbewust uit. to come to an evening of food, Om samen naar een fun, avond vol eten en and of plezier course conversation. en gesprek te komen. And you know, we used to get about 70, 80 people to show up En we hadden het moment dat 70 tot 80 mensen kwamen to share a meal. om samen te eten. And I'd always bring, and this is the young people here, they have zijn jonge little, mensen. little, you know, t-shirts with Zo'n our t-shirt logo on met it. logo erop. They welcome people, they take them to a table, they serve people Zij through the night. verwelkomen mensen, brengen ze naar de tafel, begeleiden ze. That's a nice cause for the young people. Dat is een leuke taak voor de jongelui. They decorate the table, oh that looks beautiful. Ze maken kleden het mooi aan. That looks like Holland, doesn't it? Well, spring is coming. Het lijkt Nederland wel met al die bloemen. And here's another thing En hier is nog iets. that's powerful. So if you can Dus, combine food and music, Als je eten en muziek kunt combineren, you've got a powerful tool. dan heb je een heel krachtig instrument in handen. So while we're eating, we always bring in a gospel singer, and they can Als sing wij religious songs and eten. nobody complains. Laten we altijd evangelistische zangers spinnen. En als zij gospel songs zingen, dan heeft niemand een probleem I mee. was talking to the focus group last night, and they were Gisteravond that, sprak ik met de focusgroep. you know, maybe start a community choir or something. Waarom gaan ze geen community wijkkoor beginnen? This chap is called Paul. Dit is Paul. We used to bring him in every time. He's got a fantastic Hij voice. heeft een prachtige stem. And Polly. he'd be singing gospel songs. En hij zong gewoon gospel songs. And I've got the mayor sitting there, En daar zit de burgemeester. listening to religious music, En hij luistert naar godsdienstige muziek. and he doesn't say a thing. En hij heeft geen probleem mee. If I stood up and preached, I mean, he'd have something to say. Als ik ga preken, dan krijgt hij een probleem. By the way, anybody recognize this guy? Ik ken jullie, ja? I just want to demonstrate what happens when you give your talents to Jesus Christ. Want dit illustreert wat er gebeurt als je talent aan Jezus geeft. Because this guy has a beautiful voice. You have to invite him here. You don't have to have a heart cafe and invite him. Je moet een keer uitnodigen, moet je zeker doen. Because he ends up singing at the royal wedding Want hij is ook bij de... with Harry and Meghan. Ja, hij was die solist. Can you see him? Zie je? He's I know Paul. Ik ken Paul, He's a friend of mine. hij is mijn vriend. And he met Meghan. En hij heeft het meegebracht. Do you know how we got there? Weet je wie dat kwam? There he is. You see him? You can watch it on YouTube. Je kunt op YouTube kijken hoor. So he wasn't meant to sing, Hij was helemaal niet bedoeld dat hij zou zingen. but there was a rehearsal. Maar er was een rehearsal, jongens. Repetitie, ja, sorry. Repetitie. Repetitie, ja. Repetitie. And Harry and Meghan come because they're going to check all the stuff out. En Harry en Meghan komen langs en die willen luisteren. And the guy who should have been doing the intro En degene die solo moest zingen, goes sick. werd ziek. And so the leader of the choir knows Paul very well and says, Paul, can you just En begin? de koorleider kent Paul goed. Yes. En hij zegt, Paul, wil je So he zingen? goes and he sings, Dus hij gaat en hij zingt. thinks that's it, that was En hij denkt dat nice. het is het. I met them, Ik heb ze ontmoet. you know.
they have another rehearsal, the other guy comes. De volgende keer is er weer een repetitie en die andere kerel komt. And what seems to have happened is that they preferred Paul singing. En toen bleek dat ze liever Paul hadden om te So Paul zingen. gets the phone call, actually, could you sing on the day? Dus wij hebben gevraagd, Paul, jij zingt op die dag. Sure. Oh ja. You know, these guys offered a record deal with Sony afterwards. Hem met een platencontract aangeboden bij Sony. Ja, platen bestaat niet meer. But there's only one person who's singing for you, Jesus. Maar het is maar één persoon om het waard is om voor te zingen, dat is voor Jezus. I just think that's so beautiful the way God kind of uses our talents and takes us to places where we've never dreamed. Dus het is zo mooi dat God onze talenten neemt en ons brengt op plaatsen waar we nog niet van gedroomd hadden. That was a very unique wedding. Dat is een hele unieke trouwerij. And Paul was there. En Paul was erbij. Food, Eten, music, muziek. have a heart for the cafe. Invite people into our spaces. Nodig mensen uit binnen onze plekken. We had somebody very creative in our church, so they're doing all of the little menus. Er zijn een aantal heel creatieve mensen in onze gemeente, die maken die mooie menus. You have a choice between 2 starters, 2 main courses, Je and 2 kunt kiezen desserts. tussen twee voorgerechten, 2 hoofdgerechten en 2 dessert. And we had somebody who's very good at making cakes, amen. En iemand was heel goed in het maken van cakes. Who made logos with the cakes. Die maakt logo's met de cakes. All the other way around. Look at that. Prachtig, hè? I was so proud of our church plant that day. Ik was zo trots op onze churchplant. And it tasted good as well. En het smaakt ook nog. Being real, have you heard of street pastors? Heb je wel eens gehoord van straatpastors? Street pastors? Again, this is context in the UK. We have lots of trouble. Have you seen the knife crime going on Er in staan London? ontzettend veel avond- en nachtmisdaad. It's hitting record highs. De records worden telkens gebroken. And so churches, the Adventist Church, other churches have come together and they've put together some kind of street pastors, that is a Christian presence on the street. En verschillende kerken en ook adventisten zijn samengekomen en hebben het idee van street pastors ontwikkeld, waarbij er een christelijke aanwezigheid op straat I is. did it for a while. You have to go through 50 hours of training. Ik heb het een tijdje gedaan, je moet 50 uur training volgen. You work in connection with the police. Je werkt samen met de politie You leave home. This is the courageous bit. en hier komt het moeilijke stuk, je vertrekt You leave, thuis you leave home about 10 o'clock at night. om 10 uur 's avonds. And you're just walking around the streets, And just you look- talking to people Je loopt op straat en je praat met mensen till about 3, 4 in the morning tot 3 à 4 in de morgen. when it goes a little quiet. Dan wordt het wat stiller And there you're just watching out for people, caring about people. en je bent gewoon bezig om voor mensen te zorgen. I mean, I remember some of the times I went out. Ik kan me nog herinneren dat ik wegging Sometimes in the middle of winter, in de winter you see some of the young ladies coming out of the pubs in England, en dan zie je die meisjes uit de clubs komen and the men. en de mannen. I mean, I've had to pick up young people who have tripped over and they're laying in their own vomit. Ik heb jongelui moeten oprapen die in hun eigen overgifte lagen. And that's a good night out. Dat is nog een avond uit, zeg. And every street pastor carries a little bag. En iedere pastor heeft zo'n tasje bij There's zich. things in the bag. Things in the bag, like shoes. Oh ja, je hebt dingen in je rugzak. Flip-flops, how's that? Flippers. Yeah, flippers. That you would use on the beach, you know the flipper things? Ja, dat is het standgebruik. And they actually have flippers and they have street pastors written on them. En daar staat nog een streetpastor op. Because some of the ladies lose their shoes. Want sommige meisjes verliezen hun schoenen. Alright. You carry a little blanket. We hebben een kleine deken bij ons. You carry a bag of sweets. Je hebt een tasje snoepjes. Because sometimes you can diffuse something, you know, a couple of guys. Soms kun je de zaak kalmeren, want sommige kerels die willen al No, you're not. Would you like a sweet? Nee, dan ga je later hier, een snoepje. Listen, this is a good tool for church boards as well. Dat is ook goed voor een kerknaad. No, seriously, things are getting a bit heated. Als het een beetje verhit wordt, You're having that value discussion. en een waardediscussie. Anyone want a sweet? Iemand een snoep? No, Ja, seriously, do it. probeer het maar eens. The whole thing. Oh, thank you. Oh, yes. Oh ja, lekker. En de zaak. Kan er niet uit? Ja. I like it. Anyway, just being real, Wees gewoon echt. getting out there.
Ga naar buiten. That's a very special way of being real, I know. Dit is een hele bijzondere manier om echt te zijn. I'm proud of a church Maar ik ben trots op een kerk trying to make a difference on the street. die op straat het verschil wil laten maken. Meeting people where they are. Om mensen te ontmoeten waar ze zijn. Remember yesterday, they're the first baptisms of the Dunstable Sunday Adventist Church and they're street pastors. Dit waren de eerste dopelingen van de Dunstable Church Plant. En zij zijn straatpastors. Because we value serving. Want wij hechten waarde aan het dienen. And they signed up for street pastoring. En zij tekenden zich op voor streetpastors. Belonging. Vierde waarde. Are we going to Erbij make, horen. is that a value that we have? Helping Hebben we dat? people feel they belong to us? Voelen wij het als een belangrijke waarde dat mensen zich thuis bij ons voelen? Rudy, can you just explain that? Kun je die even uitleggen, Rudy? Dit is de manier waarop, volgens wat wij meemaken in church planting, het loopt als mensen van niet gelovig tot adventist worden. Het eerste is dat je natuurlijk contact maakt. En dat contact is een echt contact, een real contact. En je deelt het leven met een ander. Waardoor die andere zich gaat thuis voelen bij de church plant, bij de gemeente. Ik ben hier thuis. Volgende stap is dat mensen zich gaan gedragen alsof ze hierbij horen. Zonder onderbouwing, gewoon deel, ik hoor hierbij, ik ga me ook zo gedragen. En dan kiezen ze ervoor om te zeggen, maar dan is God echt. Op dat moment komt er een keuze in hun leven en zeggen ze, ik wil met God leven. Maar ze hebben nog niet alle overtuigingen. Die komen dan pas. En dan komt de bijbelstudie, en dus je hebt ook bijbelstudie, conviction en bijbelstudie, die gaan hand in hand hier samen. De onderbouwing van datgene wat ze al beleven en al geloven. En tenslotte worden ze dan gedoopt. Dat is het stappenplan, wat vroeger helemaal andersom was. Ja, you see them. I totally agree with you. Hij is het eens. Ja. That's meant a lot to us. Dit Thank is- you, Rudy. Dank je, Rudy. Ja, ik heb dat ding ooit ontworpen. Because that's a value Dit is een waarde. of helping people to belong first. Eerst mensen zich thuis laten voelen. But pastors, they don't know the truth. Maar heer, dominee, ze kennen de waarheid nog niet. It's the truth. Het gaat om de What's the waarheid. truth? Maar, Listen, I was in a church. Now, seriously, you talk about that. I was in a church. ik was in een gemeente, Alright, they just had lunch. had net gegeten. And one of the deaconesses runs out of the kitchen. En er komt een diakones uit de keuken rennen. I was a visiting speaker, but I was talking to the pastor. Een beziekende predikant en ik sprak. She runs to the pastor. Ze rent naar de predikant. And she En says, ze zegt, They are in the kitchen. ze zijn in de keuken. They're in our kitchen. In onze keuken. He said, who's in our Wie kitchen? dan? Them. Nee, zij. Who's them? Wie dan? The outsiders. Die vreemden. He said, what do you want? What should I do? Wat moet ik dan doen? Get them out. Eruit moet ik eruit. They're not allowed in there. Ze mogen daar helemaal niet binnenkomen. I said, well, you need a value study here. Nee, hier moeten we een waarde bestuderen. What kind of mentality is that? Wat voor mentaliteit And is then dat? people go, yeah, Pastor, you gotta preach the truth. I'm gonna preach the truth. Je moet de waarheid spreken, predikant. Oh, we'll get to the message. Natuurlijk komen we tot die There's some things we boodschap. have to do. People need to feel they belong. Eerst moeten we mensen laten voelen dat ze erbij Pastor, mogen you, horen. Pastor, you need to preach the Maar je truth. moet de waarheid spreken. What do you mean preach the truth? Hoezo? Say, why can't you take one verse and preach on it for 7 weeks? Nou, kun je 1 vers nemen en daar 7 weken over preken. You want me to chuck in the Greek as well? Wil je ook de Griek aan? Is that what deep is? Is dat diep? I'll tell you what deep is. Ik zou je vertellen wat echt diep is. I'll tell you what deep is. Diep is... What do you think about it? Denk er maar eens over na. I'll tell you what deep is in the Christian life. Being obedient to Jesus. Diep in een christelijk leven is dat je luistert naar Jezus. Caring about things Jesus cares about. En dat je je druk maakt over de dingen waar Hij zich druk over Getting maakt. angry about things Jesus got angry about. Dat je boos wordt over de dingen waar Jezus boos Being over is. indifferent to the things Jesus was indifferent En dat to. je onverschillig blijft over de dingen waar Jezus Different to onverschillig was. materialism and politics. Onverschillig als het gaat over politiek, over materialisme. Don't you tell me about deep. I'll tell you what deep is, following after Jesus. Ga niet praten over diep. Het gaat over het volgen van Jezus. Because some of these folks will go deeper than we do. Sommige van deze mensen gaan dieper dan wij Because you can over. tick the 28 fundamental belief systems Want je kunt al die 28 geloofspunten aantikken en kruisen dat je het eens bent. and still be so mean at home. En nog steeds thuis hartstikke gemeen zijn. We're going to be real. Je moet echt zijn.
is not a value. Patience. Do you consider patience a Nog value? verwaarde. Geduld. Which really ties in with what we've just said. It takes time. Het kost tijd. Dat moet je beseffen. Keep praying and caring and sharing with people. Things aren't going to happen Bidden, overnight. zorgen en delen met mensen. All right? Dingen veranderen niet in Things één take dag. time. Dingen hebben tijd nodig. My friend John. Dit is mijn vriend John. It took, I don't know, it's something like 15 years before John makes a decision. Het kostte 15 jaar voordat hij ooit een beslissing nam. I started coming to one of my churches and Hij kwam tot een van mijn I gemeenten. started eating with him at Begon te home, eten, and we had begon conversations, but there were things in his life he just didn't make a decision. Maar hij nam gewoon geen besluit. It's late 1990s. In zijn late 90er jaren And eventually I was moved from the district, we kind of lost contact. verloren we contact, want ik ging naar een ander district. You know, and then, I don't know, 2014, 2012, 2014, I'm in another district, another church. En in 2014 zit ik weer in een andere district, een andere kerk. And John turns up. En daar komt John. I saw him, I was in the car park and I see this guy walking towards my car. Ik parkeerterrein en ik zie naar hem toe lopen. Oh, he looks familiar. Hé, die ziet er bekend uit. Is that John? Is dat John? It's John. John came to me in the car park just as I'm going in to, start the service. En de dienst begon bij hem en hij kwam naar And he hem. says to me, do you remember the last thing we said or I said to you? Weet je nog wat ik als laatste tegen jou gezegd heb? I said in an effort to be authentic. No, I don't, I can't remember. Om authentiek te zijn, ik weet echt niet. He said if I ever made a decision, I would want you to do the baptism. Als ik ooit zou kiezen, wil ik dat jij de doop zou doen. And I have made the decision. En ik heb het besluit genomen. And here I am. Hier ben ik. I said, listen, I've got to preach. Let's talk afterwards. Nee, ik zeg, ik moet nou gaan preken. Straks praten. And afterwards we had a conversation, we set a date and we baptized. En na afloop van het gesprek hebben we uiteindelijk gedoopt. Oh, but that took a long time. Don't give up on people, be patient. Maar het heeft heel veel tijd gekost. We need lifeguards, right? Lifeguards in the church, right? We hebben redders nodig, maar ook in de kerk. No, church plants as well, lifeguards. Have you got a way of looking after people? Weet u hoe je ook mensen moet zorgen, dragen? So that's what we have, like lifeguards look out for people. Hoe heet die mensen op het Nederlands? Reddingswerkers, die zoeken naar Oh, mensen. that's almost Norwegian. Ja, reddingswerkers. Ja. So people just looking out, if there's people struggling, people just Als know. mensen moeilijkheden hebben, dan zoek je ze op en je probeert iets voor ze te tekenen. Because we're looking out for people. Want we zoeken naar mensen. Alright, I've got a few minutes. Ik heb een paar minuten. Now we'll land. En dan ga ik landen. So we can have some food. Please be adaptive with our methods. Wees in staat om je boodschap aan te passen. Now I'm sharing stories from the UK and that's a UK context. Some of it won't transfer here. Ik heb voorbeelden uit het Verenigd Koninkrijk natuurlijk en die zijn niet hetzelfde als hier altijd. Maybe you don't need street pastors, Misschien hebben jullie geen straatpastoors nodig. but the principles are there. Maar de principes, die moet je wel herkennen. Because you know things have changed. You remember Obama? Dingen veranderen. They were the good old days, weren't they? In de goede oude tijd hadden we Obama. I've got to be careful what I'm doing. There's something Obama used to say. Obama zei wel eens iets. He said it before he was elected first time as president. Voordat hij zelfs gekozen werd, zei hij het al. He said it when he's inaugurated. En toen die werd ingehuldigd, You can YouTube this. dat kan YouTuben. He said it when he was visiting other countries. Hij zei het als hij naar andere landen ging. He would say something like, we are no longer what we once were. We zijn niet langer wat we ooit geweest zijn. We are no longer a Christian nation, We zijn geen christelijke natie meer. at least. Tenminste, And then he said, we are a nation of, and there's this whole atheist, whole... wij zijn een natie met atheïsten en een hele lijst andere mensen. Do you understand that? Begrijp je dat? We're not what we once were. We zijn niet meer wat we ooit zijn geweest. And there's a guy, usually when I was planning, I used to stand out just outside where we were meeting just to say hello to people. Ik had de gewoonte om altijd een beetje buiten de zaal te staan waar we samen I kwamen. remember this guy, it's a Saturday afternoon, walking with his shopping bags. En ik herinner me die man die met zijn boodschappentassen langs kan lopen. I said hello to Zo him. denk ik. I see you've been shopping. Ik zei, hey, je hebt je boodschap gedaan. Hè? Yeah, just got some food. Ja, zegt hij, ik heb net eten gehaald. He said, what have you been doing? I wasn't expecting that. En wat ben jij aan het doen? Well, actually, I've just been in this building, this church building. We just had a service. Ik ben net in dit gebouw geweest, we hebben net een dienst gehad. I've been talking about Jesus today. Ik heb vandaag over Jezus gepraat. And straight up, the guy says to me, who's Jesus? Does he live around here? En hij zegt me, hey, wie is Jezus? Woont hij hier in de buurt? And I suddenly knew I was
in a context. Plotseling wist ik zit nu in een context die anders is. You mean that's possible? Yes. Ja, dat is mogelijk. Christianity is a thing of the good old days. Christendom is eigenlijk iets uit het verleden. That's why I started playing Bible bingo. Dus begon ik Bijbelbingo te spelen met mensen. Now I'm going to get into trouble, right? Nu krijg je een probleem, hè? No. I had people coming from the community to our worship experience that didn't know that the Bible was in two parts. Er kwamen mensen uit de buurt die bij ons in de They gemeente, didn't know there was an older bit die hebben nooit geweten dat er 2 delen van de Bijbel waren. and a newer bit. Dat er een oude stuk is en een nieuwe stuk. And if I said, no, we're going to turn to the book of Habakkuk. Nu gaan we naar het boek Habakkuk. Wisten ze niet. Seriously, and I looked, I saw a guy, it was upside down. En iemand had zijn I Bijbel said, you never ondersteboven. find it, you better turn it down. Dat vind je als je hem zo houdt, moet omdraaien. You think about how we study with people sometimes as well. Oh, we're going to turn to Habakkuk chapter 3 verse 4. Zo Where's doen we that? Bijbelstudies. En dan zeggen we, ja, we gaan nu naar Habakkuk 3 vers 4. You see our methods. Onze methodes. Jesus, when he was with unchurched people, when he was with the crowds, he told them stories. Als Jezus bij de grote menigte was, dan vertelde hij hun verhalen. We can teach all of our beautiful belief systems through stories. Door verhalen, door Bijbelverhalen kun je al onze geloofspunten bestuderen. And so I just, have you seen those? This is very English, I guess. You know, you've seen one of those bingo things Dit is een beetje Engels, with the maar balls in. the old people do it in Holland. Ja, Okay. bingo spelen. Well, I'm staying with the old folks. Ja, die spelen. I'll see if we They do can it every week. We can have a good night tonight. You know, what I did was I just took all the balls above 66 out. Ik heb alle ballen boven de 66 eruit gepakt. And gave these guys, you know, this is remember the first Bible study was on the 144,000 and I show up. Ja, de eerste keer om 144.000 had ik een Bijbelstuk. And so this afternoon everyone, we're playing bingo. Ja, dus gaan we bingo spelen. Wat? But I just got them to write books, so I gave them a list of all the 66 books of the Bible. Dus ik gaf ze een lijst met alle boeken van de Bijbel. Alle Genesis, 66. Exodus, Genesis, Exodus. and of course number 1 was Genesis, 2 was And Exodus, Amos 3 was was Leviticus, 4 Is is dat wel, hè? Numbers, Ja. 5 is Deuteronomy. Number 5! Nummer 5. And so that would be the book of Deuteronomy. Dus dat is het boek If you Deuteronomium. wrote that down, it's a long one, but cross it off. Als dat op je ding staat, schrijf hem, dus kras hem door. Moving on. Zodat It's a value. Het is een waarde. I want them to love the Bible. Ik wil dat ze van de Bijbel houden. I want them to find the sweet honey in there. En dat ze de honing eruit vinden. I need them to find something. Dus ze moeten het kunnen vinden. I'm going to meet them where they are. Dus ik ontmoet ze waar ze zijn. Creative Church, I shared with you yesterday. Dit is zo, we creatief kerk zijn. Be creative. Wees creatief, dat is ook een waarde. It's a value, right? Ja, Are we creative? zijn we creatief? Oh, the Athens Church was really creative years ago. We Ja, forgot Dit this. was de kerk ontzettend creatief. You know, we've got folks that want to take us back to the 19th century. Er zijn mensen die ons terug willen nemen naar de 19e And you know eeuw. what? We forget how innovative and creative these folks were Maar dan back then. vergeten we eigenlijk hoe creatief en vernieuwend ze toen I wel mean, waren. George Albert King started the canvassing movement, selling George books King begon met competeren als eerste. before computers and Macs. You know, we did paper mache. Naar de papier-maché dieren van I mean, there's Daniel. some great stories coming out from our early days. Onze eerste, vroegere tijd waren er ontzettend mooie You know, verhalen te with vertellen. the evangelist trying to do Daniel 2. Met Daniel 2 door evangelisten gedaan. And they didn't have the pictures and the videos. Ze hadden geen video's en So geen they plaatjes. made it. Dus ze maakten dat beeld. You know, the stories, I mean, you just read something, you know, they made a big ball and put it on a rope. En ze maakten grote ballen aan een touw. And at the moment, you know, and it was cut out without hands, you know, somebody's going to throw it at this image. En zonder dat er een hand te zien was, kwam die bal But eraan. sometimes it would miss. Soms miste hij het beeld. And let's do it again. Dat doen we nog een keertje. And so the image would fall. I mean, Zodat these het beeld zou guys, vallen. they were before their times. Ze liepen op een tijd Then vooruit. we got on the radio, didn't we? Ja, met Richards. Yeah, Richard, that's right, HMS Richard, 1929, and we were all over the place. And then we started to buy the En dan correspondence. de Esda die voor het eerst begon. We were on the front lines, Faith for Today, 1950. Televisieprogramma 1950. Wasn't around then, but it was going on. Toen begon het al. In modern days, we had the Sabbath sofa, you remember De that? Sabbatsofa. Did it ever come to the Netherlands? Ja, die is in Nederland ook. Yeah, excellent. Or this group was working on a Centre of Hope in Oslo. Oslo is het centrum van hoop. Alright, so we've got a bunch of young people who are going to start a mocktail bar. En ze starten een wat? Een mocktailbar. Now be careful now.
Dat is een mocktail. Oh, Not a Niet cocktail. cocktail 'cause bar, maar een mocktail that would bar. include things we shouldn't be doing. Want daar zitten dingen die niet horen. But a mocktail bar is just, healthy smoothies and drinks. En drank, drinkjes. So, you get these bikes where you can put blenders on them. En er zijn van die fiets waar je zo'n blender op kan laten aan. Alright, so we can advertise it. We're going to take this in the middle of Oslo, sit on it and say, would you like a smoothie? En dan zeg je, en Oslo zegt, wil je een smoothie? You're going to have to ride to get it. Dan moet je rijden en dan krijg je erin. Sit on the bike. Kom op de bij, op de What fiets. do you want in it? Wat doe je erin? Alright, we've got some frozen banana, frozen strawberry. Now sit and pedal. En dan moet je maar trappen. Do you think that will get some attention? Ik denk dat dat aandacht krijgt. And we're going to say, look, if you want an alternative to alcohol, if you want a free, maybe some of you are struggling with alcohol. Misschien zijn er wel mensen die met Maybe you're alcohol pregnant. worstelen of die zwanger zijn. Maybe you've got to drive home tonight. Misschien moet jij de Bob zijn You want vanavond. to come to this place. Kom hier. Center of Hope. Centrum van We've Hoop. got a bunch of young people. Een aantal jonge lui We've created a space for conversation and Yeah. gospel music. There'll be food. een ruimte hebben gecreëerd voor gesprek en voor There'll be some muziek. smoothies. En er is eten. First one free, then you pay. Eerst de smoothies gratis en dan ga je betalen. I love that. That's creativity. Dit is creativiteit. It's about. It's about. Or this guy who's got a lorry En iemand die een vrachtwagen kocht driving around. He's got stuff for the kids to do in it. en daarin kunnen kinderen allerlei dingen doen. There you go. We watch a religious film. Zie kijk naar There's het model. Yeah, I mean, just model van de tempel. where do you want to start? I mean, Zo'n maquette. Ellen White. God would have new and untried methods followed. Break in upon the people. Surprise them. That's Ellen White. God wil dat we methodes volgen die nog niet geprobeerd zijn. Somebody must venture. Somebody must run Iemand risks. moet risico durven te In nemen. this call, this is Ellen White. Dit is Ellen White. This is Ellen White. There are more values, but I'm stopping. Er zijn nog meer waarden, maar ik stop. What values do you have? Welke waarden heb jij? What are you living out? Waar leef jij voor? What are you willing to die for? Waarvoor zou je je leven willen geven? What are we going to do as God's beautiful people? Wat gaan we doen als Gods mooie volk? That God called us into existence God heeft ons tot ontstaan laten geroepen for beauty, voor schoonheid. to be the most beautiful people, Om het mooiste volk te zijn and making a difference. dat het verschil uitmaakt. Let's have a little prayer. Laten we even bidden. Father, we thank you for your life, Vader, we danken u voor uw leven. for how you walked Hoe Jezus op aarde gelopen heeft. through our world. Door onze wereld. And if we look at it carefully, En als we heel goed kijken, we begin to see what you valued. dan zien we wat uw waarden waren. That you spent so much of your time with the unchurched, Dat u zoveel tijd stak in het omgaan met onkerkelijke. so much so that sometimes the religious leaders became angry at you. Dat zelfs de godsdienstige leiders boos werden. Thank you for what you value. Dank u wel voor wat u waardevol vindt. That you so love the world, Dat u zo erg de wereld lief had, that you sent us your son, dat u ons uw zoon gestuurd hebt. that whoever believes in you Dat ieder die in u gelooft, shouldn't die, niet hoeft te sterven, but have eternal life. maar eeuwig leven mag hebben. Oh Lord, help us to be beautiful, Heer, help ons om mooi te zijn. together in our churches, Samen in onze gemeente, together in our communities. samen in onze buurten. That people might see us and get a glimpse Dat mensen ons zien en dan een blikje, een klein glimpje opvangen of what you are really like. van wat u werkelijk bent. Thank you for this time together. Dank u voor deze tijd samen. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. Thank you, Samen.